De vastentijd is nog steeds toch wel een klein lichtpuntje naar het grote feestgedruis. Ja, feesten en ja, op de kar staan. En dan nu 40 dagen niet eten, hoe ga je dat volhouden? Ja, Ik ken eigenlijk maar weinig mensen die er iets mee doen nog. Tegenwoordig zouden we zeggen lijnen. Daar komt het in de moderne tijd 2.0 wel op uit. De 40 dagen tijd begint met de asoplegging. Bedenk dat gij stof zijt en tot stof zult wederkeren. De as verwijst naar onze oneindigheid. Ook wij zullen terugkeren tot stof en as.